Het Joods monument in de Agnietenstraat bij de voormalige synagoge in Tiel is behouden voor de toekomst. Een gedeelte van het monument stond op een schuurtje dat niet in eigendom was van de gemeente. Daar komt nu verandering in. Voor ruim 36.000 euro is het gebouwtje aangekocht en daarmee is het voortbestaan van het monument verzekerd. In de basis is het zo dat het monument er ook gewoon afgehaald zou kunnen worden. En door het schuurtje te kopen, zeg maar, en de muur erbij te kopen, zijn wij als gemeente, zeg maar, eigenaar. Blijft het monument dus gewaarborgd. Nou, dit hierachter zie je het Joods monument. Dat is ter nagedachtenis aan de 21 Joodse slachtoffers die hier in Tiel zijn omgekomen in de Tweede Wereldoorlog. En dat de muur, zeg maar, en het schuurtje waar het Joods monument in zit, die willen wij als gemeente kopen. Omdat we dan zelf het monument weer in eigen beheer hebben. Het monument bestaat uit een boog van verguld aluminium en staal en een wandplaat met erop een Hebreeuwse tekst en druppels. De boog stelt een hemelgewelf voor. Op de bovenkant zijn wolken, sterren, de maan, een komeet en planeten afgebeeld. In de regendruppels zijn luidsprekers geïnstalleerd, die de namen van de uit Tiel afkomstige Joodse inwoners noemen die vermoord zijn tijdens de Tweede Wereldoorlog. Ooit is het schuurtje een keer opengebroken en is de installatie beschadigd geraakt, de originele installatie. En uit deze installatie komen de 21 namen van de omgekomen Joodse mensen. En op het moment dat we het gekocht hebben, willen we dus een geluidstechnicus inhuren die het dus weer helemaal origineel kan herstellen, zodat het monument weer is zoals het ooit was en de namen dus weer goed klinken.